Max Werner. Dit is de poging van Max Werner om een album te maken à la Phil Collins, 1981. En ik moet eerlijk zeggen dat het geluid redelijk gedateerd is op deze plaat. Dus, maar ja, Raining May is wel een aardig nummer. En als je de koffer van Summer in the City een paar keer hebt gehoord, moet ik eerlijk zeggen dat hij ook wel geinig is. Kijk, wat hebben we meer? In the Winter op Summer South 2. Tweede kant is wel een integreerd nummer. Cosmic Winter. Ik zeg dat het koor eigenlijk indrukwekkender is, een Afrikaans koor, dan Mr. Werner himself. En Caesars is ook wel een aardig nummer. Dus ja, puur voor de curiositeit, zullen we zeggen. Overigens staan twee clips van het nummer Rain in May, openingsnummer van deze plaat, op YouTube. En eentje is met zijn merchandise kleren en die is wat mij betreft redelijk hilarisch. Dus Max Werner. En Max Werner is of was een van de zangers van Kayak, kennen dan jullie. Dus een curiositeit.